Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. Vanochtend rond 3 uur vond er een ongeluk plaats tussen een auto en een fietser. Het ongeluk had voor de fietser fatale gevolgen en daarmee kent Curaçao al 8 dodelijke verkeersslachtoffers in 2019. Meer details zullen vandaag gedurende de dag volgen. Advocaten van Gerrit Schotten, waaronder Lizaima da Costa Gomes, hebben zich hard gemaakt voor een verhoor van de Italiaanse officier van justitie Roberto Pellicano. Dat zou gisteren plaatsvinden, maar dat is niet gebeurd. Er is wel contact geweest met Pellicano en afgesproken is dat hij gehoord zal worden door een juridische hoorcommissie. Die wordt daar speciaal voor opgericht. Dan wordt bekend wat Pellicano weet van het begin van het onderzoek Babel. Dat zou namelijk volgens toenmalig procureur-generaal Van der Schans zijn begonnen via informatie die in Italië was verkregen. Pellicano wil graag zijn visie op de zaak geven. De politie vraagt nogmaals de hulp van de bevolking bij het oplossen van 2 zogenaamde plofkraken op bankautomaten. Op 23 mei 2018 gebeurde dat op de Caminda Hensley Meulens en op 31 januari van dit jaar in Terracora. Een groep mannen probeerde op die manier geld te krijgen door een ATM-machine op te blazen. De politie heeft al eerder foto's verspreid en ook al gezegd dat er een beloning te wachten staat op de gouden tip, maar tot nu toe heeft dat weinig opgeleverd. Bij het ministerie van Sociale Ontwikkeling, Arbeid en Welzijn is een steunpunt werkzoekenden geopend. Het steunpunt is speciaal bedoeld voor werknemers die het slachtoffer zijn geworden van massa-ontslag. Via het steunpunt kunnen de ontslagen werknemers worden geholpen met het vinden van een baan, maar wordt er bijvoorbeeld ook hulp bij schulden en psychologische hulp geboden. Dat heeft minister Hensley Koeiman gisteren bekendgemaakt. Het doel van het steunpunt is voor 90% van alle mensen die zich aanmelden een baan te vinden binnen niet langer dan 1 jaar. Een waarschuwing voor alle mensen die een slang op straat zien. Ga er niet vanuit dat het een ongevaarlijk lokaal dier is, maar hou er rekening mee dat het een geïmporteerde slang is die gevaarlijk kan zijn. Het beste wat je kunt doen als je een slang aantreft is Stanley Ignacio bellen. De grote dierenvriend die met alle beesten raad weet. 560-3653. Op de foto's is een boa python te zien die gisteren in Fortuna Arriba werd aangetroffen. Het vermoeden bestaat dat er in de wijk meerdere van dergelijke slangen worden vastgehouden en die kunnen ontsnappen. Morgen vindt de finale plaats tussen het landentoernooi Kings Cup in Thailand. De finale wordt gespeeld tussen Curaçao en Vietnam. En daarmee kan Curaçao dus winnaar worden van deze King Cups versie 2019. Eerder won Curaçao met 3-1 van India. Vietnam wist verrassend met 1-0 van Thailand te winnen. Amerikaanse en Russische marine hebben elkaar de schuld gegeven van een incident in de Zuid-Chinese Zee. De Amerikaanse cruiser USS Chancellorsville en het Russische oorlogsschip admiraal Vinogradov kwamen na vrijdag bijna met elkaar in aanvaring. De 2 schepen zouden elkaar op een gegeven moment tot 30 meter zijn genaderd. Volgens een woordvoerder van de Amerikaanse marine was het incident te wijten aan een gevaarlijke manoeuvre van de admiraal Vinogradov. Volgens de Russische marine lag de schuld bij de Amerikanen en zou het Amerikaanse schip plots van koers zijn veranderd en daardoor in het vaarwater van het Russische schip zijn terechtgekomen. Volgens de Russen moest de bemanning van de admiraal Vinogradov heel snel manoeuvres uitvoeren om een aanvaring te voorkomen. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.